De naam van de nieuwe squalle in Vrouwboren is de Vierlepper. Daarom liepen bij de squallejoer feestelijk iepen. Minder feestelijk is het jongen in de Rijn. Ik het bijen opbrengen van christelijk en iepen bieronderwijs wie net makkelijk. Je moet het toch heel goed op elkaar afstemmen. En dat is best wel een heel pittig proces geweest. Hè? Van hoe doen we het dan? En hoe gaan we om met de identiteit van beide squallen? En daar heb ik een identiteitscommissie voor. Hè? Dat ik met de leerkrachten probeert om daar wat vorm aan te jan. Volgens mij gaat het nou wel goed. Ja? Ik heb de benen tenminste nergens meer horen van die groep of die groep. Het belangrijkste voor mij is gewoon dat de benen zich lekker voelt op school. Dat ze zich veilig voelen. Het zal net zo zijn dat er haast niets mist in de pedagogische ontwikkeling. Nee. Ze vinden het leuk. En omdat ook alles nu bij elkaar zit. Ja. En wat is daar leuk om of zo? Nou, dat ze met alle dorpelingen kunnen spelen. En niet een keuze hebben van die vriendjes of vriendinnetjes. Het is nu gewoon één. Het hele dorp is één. Ben je christelijke ouders benauwd is dat hun benen van geloof afkomen of zoiets? Nee, ik denk het niet. Nee. Of waarom dat er benen bekeerd worden? Nee, die geloven. Het is natuurlijk wel belangrijk dat ze met elkaar praat. En daardoor heeft ik die identiteitscommissie waar beide stromingen ouders van in zitten. Hè? Dat je dat beide bewaken van een stukje humanistische vorming en een stukje christelijke vorming. Bijen, christelijk of iepen bier, kunnen prima geerwerkje. Ouders en personeel moeten wennen. Hoe zit het bij die squalbesturen? Ik kan betekenen dat de christenen vinden waaruit ze een squallen kwijt. Want deze valt naar onder 4, de iepen bieren onderwijsgroep. Ja, dat is ook zo. Zakelijk zien kun je zo redeneren, maar we hebben zijn van, nou, als we vinden dat die gewoon in dit dorp blijven moeten, normaal kunnen we het gunnen. Dus er is al praten van, nou, zien we dan de samenwerkingsschool voor buurt onder 4 doen en de samenwerkingsschool in Oude Ziel, die komt dan onder de VCBO G2 te vallen. En dat is de christelijke koepel.